Het muurkeertsen is makkelijk te dwaan. De band pakt het dan ook gauw op. Een sportdocent van het keertsboom KNKB jouwt de kliniek aan de leerlingen van groep 8. Het project Frieske Sport in die klasse zorgt het net alleen voor clinics, maar er kan ook lespakketten hoe de Frieske sporten volgen worden. Zo'n te start in september binnen al een soort band in onrekening kwam met bijgelijks scootjesielen en Damien Friesk spul. Het doel is om de jongeren enthousiast te maken. Dat slaagt het nevens initiatiefnemer Sport Friesland heel aardig. Het mooie van dit project, en dat zorgen we vol, dat ik in gebieden in Friesland met dat keertsen, waar dan geen vereniging zit, waar het eist van arts en net keertst wordt, dat er toch geen clinics onvregen worden. En de band dus vol kennis met het keertsen. Dat is even een voorbeeld. Je denkt van de orensport niet heel dat. Ja, en daar ken ik samen met keertsclubs uit ontstaan. Het muurkeertsen wordt spelen met een zesde bal. Omdat die zeer dwaan kennen, lieten de band het gewone keertsmateriaal uit maar lezen.